House of Worship is een toegewijd huis van aanbidding waar Jezus, onze redder en verlosser, centraal staat. Het is een plek waar wij als christenen dagelijks de aanwezigheid en liefde van God opnieuw mogen ervaren. Jij bent van harte welkom om samen met onze broeders en zusters God te loven en te prijzen met heel ons hart. In House of Worship vormen wij een gemeenschap waarin we voor elkaar bidden, voor elkaar zorgen en waar Gods woord met liefde en waarheid wordt verkondigd. Hier zul je de vrede, vreugde en liefde van God ervaren en vinden mensen genezing en bevrijding door hun geloof. House of Worship is gevestigd op de Pretoriastraat 56, 2987 AK in Ridderkerk. Onze eredienst vindt plaats op zondagen van 2 tot 4 uur 's middags. Je kunt deze diensten ook online volgen via onze YouTube-kanaal House of Worship Hollanda. Bovendien is er iedere zondag een kinderdienst voor kinderen van 3 tot 12 jaar. Op de vrijdagen hebben we onze Bijbelstudie en een jeugddienst voor jongeren van 12 tot en met 16 jaar. Vanaf 8 uur tot en met 9:30 's avonds. Voor verdere informatie kun je contact met ons opnemen via telefoonnummer 06 13 1954 98. Wil je meer over ons weten, dan kun je ons volgen op Instagram en Facebook onder de naam House of Worship Hollanda. Je bent van harte welkom. Er staat een stoel speciaal voor jou klaar. Wist jij dat wij 1 dag zonder water kunnen, maar geen 1 dag zonder gebed? Hey, mijn naam is Elimar en ik vind dat gebed een belangrijk aspect is van het christelijk leven. En wij doen het niet omdat het van ons verwacht wordt, maar omdat wij God lief hebben en omdat wij Hem beter willen leren kennen. Zijn woord zegt in Mattheüs hoofdstuk 7, vers 7 en 8. Jezus zei tegen zijn leerlingen: bid, want dan zul je krijgen. Zoek, want dan zul je vinden. Klop, want dan zal er voor je worden opengedaan. Dit is jouw kans. Door de week hebben we gebedsdiensten op de radio. En deze beginnen om 12 uur. Deze kan je beluisteren op Hou Radio en Radio Reino de Dios. Vandaag wil ik je bemoedigen om mee te doen met onze gebedsdiensten. Je kan voor een specifiek punt bidden, bijvoorbeeld voor ons land of voor iemand die zich in een moeilijke situatie bevindt. Je kan je gebed van 1 minuut opnemen en naar het nummer van de gebedsdienst van House of Worship sturen. En het nummer is 06 10 83 55 80. Terwijl we aan het bidden zijn, vertrouwen wij erop dat God elke nood voorziet en onze gebeden verhoort. God zegen jou. Hi, ik ben Jenny Richardson van Proskuneo NL en samen met Amira, Chanté, Kirsten, Michelle, Nadia en Wilmar verzorgen wij de aanbidding en lofprijs tijdens de eredienst. In de Bijbel staat in Johannes 4 vers 23: nu is de tijd begonnen dat de echte aanbidders de Vader zullen aanbidden met een geest en vol van waarheid. Want dat is het soort aanbidders waar de Vader naar verlangt. God zoekt aanbidders dat Hem aanbidt in de geest en in de waarheid. En daarom is dat ook ons leefstijl. Tijdens een aanbiddingsmoment tonen wij ons dankbaarheid, liefde en geven we God alle eer. Wij hebben een passie voor muziek. En ons doel is om de naam van God te verhogen en de tegenwoordigheid en aanwezigheid van God in ieders hart te brengen. Wij, Proskuneo NL, wil jou bemoedigen met lofprijs en aanbiddingsliederen. Dit doen wij onder andere op ons Insta-page. Volg je ons nog niet? Dan wil ik jou nu uitnodigen om ons te gaan volgen. Toets Proskuneo NL in en word gezegend door ons posts. Mijn naam is Gabriella en namens House of Worship Hollanda wil ik je bemoedigen om ons te volgen via onze social media, om zo op de hoogte te blijven van alle informatie die wij delen. House of Worship Hollanda is een actieve kerkgemeente die dagelijks bezig is met het verspreiden van Gods woord. Je kan ons volgen op Facebook, House of Worship Hollanda en op Instagram, Hou Hollanda.
House of Worship Hollanda is een actieve kerkgemeente en we zijn gevestigd in de kerk aan de Pretoriastraat nummer 56. Wekelijks hebben wij verschillende diensten. Op vrijdagavond hebben wij onze Bijbelstudie en de jeugddienst en op zondag de eredienst met lofprijs en aanbidding. Volg ons op social media om op de hoogte te blijven van alle informatie die wij delen. Een hele goede middag allemaal, welkom bij de livestream van vandaag. We zijn al begonnen met de dienst, maar ik wil u toch nog eventjes verwelkomen vandaag. We hebben vandaag onze voorganger, pastor Cheston Richardson, die vandaag het woord met ons zal delen. Maar voor we gaan beginnen heb ik een kleine Bijbelvers voor jullie waarmee ik jullie wil bemoedigen. En het staat geschreven in Hebreeën hoofdstuk 11 vers 6. En er staat: zonder geloof is het onmogelijk God vreugde te geven. Wie hem wil naderen moet immers geloven dat hij bestaat en dat hij beloont wie hem zoeken. Nogmaals, Hebreeën hoofdstuk 11 vers 6. En laten we God benaderen, laten we geloven dat hij wonderen kan doen vandaag, dat hij tot ons zal spreken vandaag. Laten we onze harten openen en naar het woord van God, naar de stem van God luisteren vandaag. Ik zie jullie straks nog eventjes na de dienst en vergeet niet om de link met de ander te delen. Tot straks. In werkelijkheid geloof je dat God leeft. Aanbid hem met je eigen woorden. Raise your own hallelujah. Use your own words to praise the Lord. Use your own words to praise his name. Because he deserves our hallelujah. He deserves our praise. Seguidune, mi alabanza como ti. Geef hem de beste lofprijs die je hebt. Seguidune como mis palabras. Blijf hem geven in je eigen woorden. Paso nos Dios está digno. Want onze God is het Paso waard. nos Dios está mira valor en nos. Want hij ziet waarde in ons. Mas que nos mesto tamire. Ook al zien wij dat niet. Mas que nos mesto in dolor. Ook al hebben we zelf pijn. Nos saco dentro de situação, nos alça, nos manga, alça, nos voz. We weten in elke situatie kunnen we onze stem en ons handen horen. Naar onze God. E disclama na nos Rei, nos Salvador. Roep onze koning en onze redder aan. So sentar e da su trono. A ti elevar. Jesus. No cansa de alaber. Word niet moe om hem te aanbidden. No cansa de nuevo mi adoración. Word niet moe om hem je beste aanbidding te geven. Paso nos Dios tan grande de verdad. Want onze God is zo ware groot. Nos Dios tem tu poder. Onze God heeft alle macht. E que tu lo qual que tem de nos. En met alles wat in ons is, Nos que adoremos, nos que canta bem. willen we hem aanbidden. We willen voor hem zingen. E nada lo nos prostroba nos. Hij zal niks in de weg staan. Nada lo nos prostroba nos. Niks zal ons
ons tegenhouden. Pídanos Dios Om alabanza. onze God aanbidding te geven. Nostro dunile gloria. Geef hem glorie. Nostro dunile honor. Geef hem eer. Tu rabai. Elk moment. Cada rosea kuting de nos. Met elke adem dat in ons is. Cada rosea kuting de nos. Met elke adem wat in ons is. I'm gonna sing in the middle of the storm. Louder and louder, you're gonna hear my praises roar. Up from the ashes, hope will arise. Death is defeated, the King is alive. I'm gonna sing in the middle of the storm. Louder and louder, louder and louder, you're gonna hear my praises roar. Up from the ashes, hope will arise. Death is defeated, the King is alive. I'm gonna sing in the middle of the storm. Louder and louder, you're gonna hear my praises roar. Up from the ashes, hope will arise. Death is defeated, the King is alive. Sing a little louder. Sing a little louder. Sing a little louder. Sing a little louder. Say it, sing a little louder. Sing a little louder in the presence of your enemies. Louder than the unbelief. Sing a little louder. Your weapon is a melody. Sing a little louder. Yes, sing a little louder. Sing a little louder. Sing a little louder in the presence of your enemies. Sing a little louder, louder than the unbelief. Sing a little louder. Your weapon is a melody. Sing a little louder. Sing a little louder. Sing a little louder. Sing a little louder in the presence of my enemies. I will. Louder than the unbelief. My weapon is a melody. And then heaven comes to fight. I'm gonna sing in the middle of louder and louder, louder and louder. You're gonna hear my praises roar. Up from the ashes, hope will arise. Death is defeated, the King is alive. I'm gonna sing in the middle of the storm. Louder and louder, louder and louder. You're gonna hear my praises roar. Up from the ashes, hope will arise. Death is defeated, the King is alive. Jesus, dor ko vivo, mi Dios. Dit is omdat u leeft. Jesus nos sacia en su nos vida
tempo man. weten we dat ons leven zijn in uw handen. Jesus nos hace que nos vida tá tem controle, meu Deus, is mais alto que nos problema. Jezus, wij weten dat ons leven in controle is met degene nog E nos hoger in hace, ons Jesus, que leven. a água tá todo poderoso. Wij weten, u bent de allermachtigste. Nada não pode comparar com o meu Er Deus. is niks met u te vergelijken. Nada não pode comparar com o meu Rei. Er is niks met u te vergelijken, onze koning. Tua alabança e tua adoração, tudo de devoção, meu Alle Deus. lofprijs en aanbidding is alleen voor u. Tu ora bij, meu Deus, nos que tu na água, alabança e adoração, meu Rei. Elke moment willen we u prijs en aanbidding geven. Jesus, pessoa de verdade, você digno. Want zo waren, u bent het waard. Você digno, meu Deus. Alleen u bent het waard. And I'm gonna sing in the middle of the storm. Louder and louder, you're gonna hear my praises roar. Up from the ashes, hope will arrive. Death is defeated, the King is alive. Jesus, você não sabe o que Bíblia, meu Deus. O Jezus, wij weten u leeft. Jesus, e não sabe o que mais grande que o nosso problema, meu Jezus, wij Deus. weten u bent groter dan onze problemen. Jesus, não sabe, Jesus, que ora nos clama, meu Deus. Jezus, wij weten wanneer u roepen. Água, nosso Salvador, tá vindo, meu Rei. U, onze redder, zal komen, mijn E você koning. arranca nos saca ficar problema. Dat u ons haalt uit alle problemen. E você proteger nos contra cada trampo, meu Deus. En u beschermt ons voor alle vallen. Ora nos clama, água, meu Rei. Als we u alleen maar aanroepen. Ora nos waco, meu Deus. Als we alleen op u neerkijken. Jesus, nos times ser de bom dia de novo. We hebben u elke dag nodig. Jesus, tu dia de novo, meu Deus. Nos cielo dá, meu Deus. Jezus, elke dag opnieuw is onze verlangen. Pode tocar, pode llenar, meu Deus, com o Espírito. Om te worden aangeraakt en vervuld met uw geest. Jesus, guia nosso, meu Rei. Oh Jezus, leid ons, o Diz koning. guia nosso, meu Deus. Leid ons, o God. Se essa aqui tá boa hora, chama esse momento, pede Deus guiar. Als dit jouw gebed is, vraag God om u te leiden. Esse momento, pede Deus estar em controle, meu Rei. Doe je handen omhoog en zeg, u bent de controle, o Heer. Jesus, abre caminho, meu Deus. O Jezus, open de wegen. Jesus, nós tá confia completamente em Babô. O Jezus, wij vertrouwen helemaal op u. Por hora vai, nós tá confia em Babô, meu Rei. Elke moment vertrouwen wij op u, Tem mijn tempo koning. bom, tem tempo malo. In de goede en slechte tijden. Jesus, não sabe, Jesus, que a água tá em controle. O Jezus, wij weten, u bent in controle. Não sabe, Senhor Jesus, que a água, Senhor Jesus, tá guia nós. Wij weten, o Jezus, u leidt ons. E não sabe, Senhor, que a água tem todo poder. En we weten, u heeft alle macht. Jesus, todo poder tá pertencendo à água, só, meu Rei. Alle machten behoren tot u, É onze Deus que koning. tá vivo. De God die leeft. É Deus que tá governando. De God die regeert. É Deus que tá sentado em trono. De God die zit op zijn troon. É um alto e elevado. Hoog en verheveld. Jesus, e nós não vivemos sem com amor, oh, meu Deus. Wij kunnen niet leven zonder uw liefde van Jesus, God. tu dia de novo nos mistérios guiando, nos mistérios passo, oh, meu Deus. Elke dag opnieuw hebben we uw leiding en uw vrede nodig. Dia de novo mais, tu dia de novo mais, diz llena-nos, llena-nos. Jesus, mais de bom nos tem mistério. We hebben meer van u nodig, Jezus. Jesus, diz bem viva de nós, Komt en leeft in ons. guia-nos tu dia de novo. Leid ons elke dag opnieuw. Jesus, pastor, sem bom nos tá nada, meu Deus. O Jezus, zonder u zijn wij niks. Jesus, sem bom nos tá perdido, meu Rei. Zonder u zijn wij verloren. Toma controle, meu Deus. Neemt controle, o Heere. Toma controle, meu Rei. Neemt controle, mijn koning. Toma controle, meu Deus.
mientras clama pa' más de vos. Oh, Jesús, más de vos. Mi no por viva sin vos, Señor, mi misterio amor, sin vos mi te perdí, mi te exclama pa' más de vos. Tu poder y gloria y santidad, sabiduría y gratitud, tú te dimos hoy. Si tú te pagas hoy, alabanza y adoración, gloria y honor, los corazones te cantan tu poder y gloria y santidad, sabiduría y gratitud, tú te dimos hoy. Sí, Señor, si tú te pagas hoy, alabanza, alabanza y adoración, gloria y honor, los corazones te cantan a vos. Oh, Jesus, na vos nos te canto, mi Dios. Mas de verdade, tu mirai tu poder te di vos, mi Dios. Want alle kracht en macht is alleen van u, o Heer. Jesus, na vos mirai. Alleen u, o mijn koning. Cada rosella de mí, no me adoraba, cada palabra fue en mi boca, no vira una canción, lo mío no llena, tu fuerza renovar, lo mi recordaba grandeza y lo mi alza mi voz, cada rosella de mí, lo mi adoraba, cada palabra por mi boca, no vira una canción, lo mío no llena, tu fuerza renovar, lo mi recordaba grandeza y lo mi alza mi voz, cada rosella de mí, lo mi adoraba, cada palabra por mi boca, no vira una canción, lo mío no llena, tu fuerza renovar, lo mi recordaba grandeza y lo mi alza mi voz y tu voz, tu gloria y honor, tu poder y gloria y santidad, sabiduría y gratitud, tú te dimos hoy. Si tú te pagas hoy, alabanza y adoración, gloria y honor, los corazones te cantan a vos. Laga bo coração canta na Jehovah. Laat je hart zingen voor hem vandaag. Canta bo mes melodia. Zing je eigen melodie. E amando Deus danke. Om God te bedanken Que tá na bobanda. dat hij naast jou staat. É Deus que tem tur poder, é Deus que tem tur sabedoria. De God die alle macht heeft en alle É wijsheid. som que cria inteira. Hij heeft de hemel en de aarde geschapen. E a mele danke que bo mes palavra na. Dank hem met je eigen woorden. Bisele com grande e danke bo mes palavra na. Zeg hoe groot hij is met je eigen woorden. Sus danke nos tem amado, mi Deus. Wij danken u, o Heer.
adoramos, Señor. Wij aanbidden u, o Heer. Nos alma te donamos tu honor. Onze ziel die geven u alle eer. Cada rosea, Elke adem, cada beco nos lanta. elke dag dat als we opstaan. Dat nos acorda de boa grandeza. Wij herinneren van uw grootheid. Nos agradecemos pa boa bondade e boa maravilha. Wij danken u voor uw goedheid en uw wonderen. Tata danki, danki. Dank u, Vader, dank Nos u. pora mir dia novo. Dat we een nieuwe dag konden zien. Tata kubo pora duna nos força de novo. Dat u ons een vernieuwde kracht kon geven. Tata danki pa tudo qual kubo tanificar pa nos. Dank u voor alles wat u betekent voor ons. Tata danki pa boa amor. Dank u voor uw liefde. Danki que nos por experienciar de boa maravilha e boa bondade. Dank u dat we van uw wonderen en uw goedheid kunnen ervaren. Cultura dia tá novo para nós. Dat elke dag is het nieuw voor ons. Pensei nós tá bisabo, meu Deus. Daarom zeggen wij, mijn God, Cada rosea de nós. dat elke adem in ons Nós lo donamos glória. zullen wij u eer geven. Nós que proclamar dia mais. Wij willen nogmaals proclameren Cada rosea de nós. dat elke adem in Lo ons me adorar a vós. zal ik u alleen Me aanbidden. declarar como vós tá mi rei. Wij verklaren, u bent onze Da koning. vós tá mi Deus. Dat u bent alleen onze God. Na vós solo me buig. Dat aan u alleen zal ik E na buigen. vós solo me entregar tur minha alabança e adoração. En alleen aan u zal ik me aanbidden en mijn lofprijs geven. Con cada rosella de mí, no me adoramos yo. Con cada palabra con mi boca, no pida una canción, lo mío arruina, tu fuerza renova, lo mi recordaba grandeza y lo mi alza mi voz. Con cada rosella de mí, no me adoramos oh. Con cada palabra por mi boca, lo pida una canción, lo mío llena, con fuerza renova, lo mi recordaba grandeza y no me alza mi voz. Con cada rosella de mí, no me adoramos oh. Con cada palabra por mi boca, no pida una canción, lo mío llena, tu fuerza renova, lo mi recordaba grandeza y no me alza mi Cada rosea. cada Visión mía más. rosella de mí. Yeah. Adoramos oh, con cada palabra por mi boca, no pida una canción, Lo mi guardo. llena, con fuerza renova, lo mi recordaba grandeza y lo mi alza mi voz y donava tu gloria y honor. Doneer door gloria y honor. Geef hem alle glorie en Halleluja. eer. Halleluja. Señor, nos que donamos tu honor. Heer, wij willen u alle eer geven. Tu de gloria. Alle glorie. Turte di vosso. Allemaal zijn voor Turte u. pa vosso. Zijn allemaal voor u. Awe. Vandaag La iglesia. laat de Dona gemeente, el rey di reina. de koning der El koningen, Señor di Señor. de Heere des El Heren, dueño di vida. de eigenaar van je Doneer leven. tu honor. Geef hem alle Tu eer, poder. alle macht, Tu bendición. alle Tu zegen, autoridad. elke Turte di autoriteit. Gesù. Allemaal zijn van hun. Aleluya. La gaturla cual te impida. Laat Y alles wat rosea. leeft en adem. Visa gloria de De Dios. glorie aan God. Señor, nos te bendicionamos. Heer, wij zegenen u. Te agradecemos por tu presencia. Wij danken u voor uw tegenwoordigheid. Dank je, Señor, que temos presencia em paz. Dank u dat in uw tegenwoordigheid is er vrede. Em sanação. Is er genezing. Liberação. Is er bevrijding. Tem
gozo na abundância. Is er blijdschap in overvloed. E Senhor, dê boa presença nos que dá todo momento. En Heer, wij willen alleen zijn in uw tegenwoordigheid. Dank je, Senhor. Dank u, Heer. Seja bendicionado. Wees gezegend. Seja bendicionado, Senhor. Wees gezegend, Heer. Espírito Santo, Heilige Geest, toca coração, segundo a palavra do word lesa. raakt harten aan terwijl het woord aan het geven is. Cubista na lo mira, lo qual aboquepa na mira. Dat de ogen zullen gericht zijn op wat ze moeten zien. Lo qual aboquepa na mira. Wat u wil dat ze kunnen Qual zien. aboque sinha nang. Wat u hun wil leren. No lo qual ami que explica nang. Niet wat ik wil uitleggen. Pero lo qual Espírito de Deus que duna. Maar wat de Heilige Geest wil geven. Percebes a Senhora tamaki? Dan zeg Heer, hier ben ik. Ata mi oreia nangaki. Hier zijn mijn oren. Papia kumi. Spreek tot mij. Ata mi vista nangaki. Hier zijn mijn ogen. Abre mi woa nang. Doe mijn ogen Ami open. pomira abo. Zodat ik u kan zien. Awe. Vandaag, Enviamas. nogmaals, In nome de Jesus. in de naam van E nos Jezus. turta bisa. En we zeggen allemaal, Amen. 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 Dona Cristo Jesus aplauso Amen. de alabanza. Geef Jezus Christus een applaus en aanbidding. E vou sinta de presença de Deus. En u kunt plaatsnemen in de tegenwoordigheid van God. E do noende bandi bom man, bisele, bo, bida, tadeng, suman. En geef diegene naast jou een hand en zeg, jouw leven is in de handen van God. Do noende mas man, bise, bo, bida, tadeng Deus, suman. Jouw leven is in de handen van God. Amen. O Santa Cindy calor, Hebben jullie het warm? sino? Ja, hè? Bastante gusta Corsao. Jullie houden van Curaçao. Dus Deus disse de bendicionar bastante um tique de Corsao na Holanda. Dus God heeft jullie gezegend met een beetje van Curaçao hier in Nederland. Pues no laga de reclamar. Dus laten we niet klagen. Laga tu rende bisa, danke Senhor que nos sentimos na Corsao awe. Zeg, dank u God dat we kunnen voelen net als Curaçao vandaag. Banda em Jeremias capítulo 18 e nós também mesora de palavra de Deus. We gaan gelijk in het woord van God in Jeremia 18. Tema bom bini de casa de Deus. Ik wil je welkom heten in het huis van God. Bom bini da House of Worship Holanda. Welkom in House of Worship Nederland. Bom bini si ababin Pronebia. Welkom als je voor het eerst bent gekomen. Bom bini si bota sina loco ko babolbe bing di Deus bia. En welkom dat je zo gek bent om voor de tweede keer te komen. Pastor bom mese da loco pa servir Deus. Want je moet echt gek zijn om God te dienen. Pastor eta bij exigicos nandibo. Want hij gaat dingen van jou eisen. Normalmente lo bono asi pa nyuende. Dat normaal gesproken zou je dat niet doen voor iemand. Solamente Alleen voor hem. Pastor bostime asina tanto. Omdat je zoveel van hem houdt. Amor loco. En een gekke liefde. Pastor Jesus também tem amor louco pabo. Want Jezus had ook een gekke liefde voor jou. Deus tem amor louco pabo. God heeft een gekke liefde voor jou. Pensei Deus amanda suyune cruz pa muri pa abo pota salva. Daarom heeft hij zijn kind, zijn zoon gestuurd, zodat jij gered kon worden. Ta amor louco. Het is echt een gekke liefde. Gente no estimo outra cine. De mensen houden niet zo van elkaar. Pero Deus sia mostrar-nos amor tremendo. Maar God heeft echt zijn geweldige liefde aan ons getoond. Kubo mes palavra bisa Senhor, danke pa amor. Met je eigen woorden zeg God, dank u voor uw liefde. Danke Senhor pa amor. Dank u Jezus voor uw liefde. Awe nos tabay papia di Jeremias 18. Vandaag gaan we spreken over Jeremia 18. Mensaje que nos haya de Deus. Een boodschap dat we hebben ontvangen van de Heer. Pero tem esse mensaje que Jeremias haya mas eu bem passar de Deus também. Maar diezelfde boodschap dat Jeremia ook heeft ontvangen van God. Tá gewoon met bij repetir lo qual Deus avisa Jeremias. Ik ga gewoon herhalen wat God heeft gezegd tegen Jeremia. Oh, mi pobi sabe que Deus tem uma revelação profundo de palavra. Ik kan je zeggen, God heeft me een hele diepste kennis gegeven van het woord. Tiene ta broma mi que man etene no. E palavra ta bom riba sumes. Heel veel mensen scheppen op, maar het woord is gewoon goed op zichzelf. Deus ta bom riba sumes. God is goed op zichzelf. Anto Deus ta tra mas simpel mes. En God werkt heel simpel. Se boak e passagem aqui bota compreender que Deus ta usa cosnan de vida diario profundo. Als je kijkt naar dit verhaal, kan je zien dat God dingen heel simpel van het dagelijks leven aan ons wil tonen. We zijn maar intitular mensaje ja we dingen man die Dios, den sumanang. Daarom staat de titel van vandaag in zijn handen.
Me gusta den man di mi casa, pero mi stima mas tanto den man di Dios. Ik hou ervan te zijn in de handen van mijn armen van mijn vrouw te zijn, maar ik hou te zijn in de handen van God. Paso timbia mi casa ta cansa di mi. Want soms wordt zij moe van mij Ando Dios nunca ta cansa di mi. en God wordt nooit moe van mij. Ita bisa mi bing mi yo mi stimavo. Hij zegt, kom mijn kind, ik hou van je. Que abraçavo. Ik wil je omhelzen. Me que ta junto cubo. Ik wil met jou zijn. Pero e que pa bota den suman. Maar hij wil dat je in zijn handen bent. Ante cosi tuncos hopi profundo. En dat is echt heel diep Pata den Dios suman. om te zijn in de handen van God. Sorbo comprende Jeremias 18 que Dios bisa Jeremias bij wak e alfarero. Toen, als je begrijpt wat God bedoelde met Jeremia, toen hij zei, ga naar de pottenbakker en kijk, zie wat hij aan het doen is. Zodat je iets, want ik wil jou iets wijsmaken, ik wil je iets leren, ik wil jou iets aantonen. Ik wil dat je ogen geopend worden om te begrijpen waarover het gaat. Wanneer je zegt dat je mij wil dienen. Wanneer je zegt, ik wil in je handen zijn. Wanneer jij zegt, Heere, hier ben ik. Laat uw wil geschieden in mijn leven. Dios que pa orbo bisa sorti ko nanga sine bosaki bota papiando DJ orbo bisa of orbo para de iglesia bisa ik kan tikit yung ganti kita bisa if you can use anything Lord you can use me. If you can use anything Lord you can use me. Bota bisa Señor mita entrega mi vida. Mita entrega mi corazón den man poderoso di Señor. Awo Dios atende Chesron takante kantika nai. God heeft gehoord dat voorganger Chesron dit lied zingt. Ante diku Chesron bosaki bota cantando. Hij zegt tegen Chesron, weet je wat je zingt? Bosaki bota bisando. Weet je wat je zegt? Orbo bisa. Mi nota di mi mes. Als je zegt, ik ben niet van mezelf. Mijn leven is van jou. Bosaki bota bisando, Chesron. Weet je wat je aan het zeggen bent, Chesron? Orbo bisa, I surrender. Oh. Bosaki bota bisando. Weet je wat je bent aan het zeggen? Boso conoce tu cantica nagi toch? Jullie kennen al deze liedjes, Nos te toch? cantan toch? Wij zingen ze, toch? Wow, bosaki bota cantando. Wauw, weet je wat je aan het zingen bent? Mateo 6, Jesus hacía na oración. In Matthäus 6 heeft Jezus hun geleerd om te bidden. Nos tata kuta na cielo. Onze Vader die in de hemel is. Bo nombre sea santificado. Dat je naam geheiligd wordt. Lagabo reino bini na nos. Laat uw koninkrijk komen. Tinang nos tapa tabay bong. Tot daar ging het goed. Teora que bisa bo voluntad sea así na terra. Totdat hij zegt, uw wil zal geschieden den cielo. op aarde net als in de hemel. En net bisa weer mas heftig. En daar wordt hij nog heftiger. Ante siguro sige bij de biro tiki mapio. En terwijl die gaat, wordt hij nog erger. Pero eta do nabo punto e pabo comprende ku bo vida nota dibo pero turcos tabay over die Dios. Hij geeft jou dat punt dat je weet dat het leven niet van jou is, maar alles gaat over God. Anto kinang eta bolbe kue e profeta bisele baywag. Hier zegt hij weer tegen die profeet, ga kijken. Paso mi que sinabon kos. Want ik wil je iets leren. Anto mi gusta ora Dios bisa mi baywag paso mi que sinabon kos. En ik hou ervan wanneer God zegt, ga kijken, want ik wil jou iets leren. Den proverbio e di baywag e fruminga nang. In de spreuken zegt hij, ga kijken naar de mieren. Want een loco Dios staat op een bewa fruminga, pero manay bewa leon pa misi un kos di. Pa mi bira manay. Is God gek dat iemand gaat praten over mieren? Waarom niet over de leeuwen? Pero laman dami baywag fruminga. Maar hij stuurde mij om te kijken naar de mieren. Pasinyami un les di mi conducta, mi comportación. Om een les te geven over mijn gedrag. Anto kinang eta bisa profeta baywag e pottenbakker, baywag e alfarero. En hier zegt hij, ga kijken naar die pottenbakker. Pa mi singabu algo over die bo comportación, como me se comportabo mes ten opzichte van mij, hoe je je moet gedragen ten opzichte van God. Pa bawa combo tinku para dilanti di
em presença de Deus Altíssimo. Dat je weet hoe je kan staan in de tegenwoordigheid van God Almachtige. Ando você aqui comigo gostou Deus bisau baiwak. Weet je wat ik van hou wanneer God zegt ga kijken? Baiwak significa será boboca. Ga kijken betekent hou je mond dicht. Mas o bibianos do Senhor, mostrar-me, papel-me, revelar-me, Senhor, me que leça, me que estudia, a me que vai leça, me que sinha hebreu, para me compreender mais melhor, me que sinha grego, para me compreender mais melhor. Heel vaak zeggen we, Heer, ik wil u beter leren kennen, ik wil Hebreeuws leren spreken, Grieks, Latijns, ik wil de Bijbel beter leren lezen. Maar als God zegt, hey, para que tu rato escuchar-me, bom, tá klaar. Als God zegt, sta stil, luister naar mij, je bent nog niet klaar voor. Que balbo satur idioma na di mundo, então não tá claro para que tu para Deus moldeabo, primibo, batibo, saque porcaria na febo. Wat heeft het voor nut dat je alle talen spreekt als God niet kan kneden, jou slaan en alles doen wat hij wil met jou? Pa cambia bo conducta. Om jouw gedrag te veranderen. Cambia bo comportação. Om jouw karakter te Ten veranderen. opzichte de je. Ten opzichte van hem. Mas ora bo cambia ten opzichte de je. Wanneer je verandert ten opzichte van hem, Bota sirvi e pueblo. dan dien jij het Bota volk. trata gente bom. Dan kan je mensen goed behandelen. Si bota estima Deus. Als je van God houdt. Riba turcos. Boven alles Bota estima bo próximo hoor. kan je ook je naaste lief Maneira hebben. bota estima bo mes. Zoals je jezelf houdt. Amen. Você tem como irmã? Zijn jullie met mij, broeder en zusters? Slaap nog niet. Ik heb nog 1,5 uur om te gaan. Que me escucha bom. Dus luister goed. Deus quer fazer algo dentro vida. God wil iets doen in jouw leven. Pero que para compreender door de sintawaki alfarero. Maar hij wil dat je begrijpt door te kijken naar de pottenbakker. Guarda bom, orba bewak alfarero. Ta gewoon met de sintawaki será boboca no papia. Wanneer je kijkt naar de pottenbakker, moet je dat doen met je mond dicht. Atabu sintawaki ambo. En je zit te kijken naar die man. Profeta grande bota. Je bent een grote profeet. Ambo com 5 ju. Een man met 5 kinderen. Casa. Met een vrouw. 2 prikichi. Met 2 vogels. Ante mandau bij sintawaki. Ekose. En jij laat jou dit zien. Gewoon sintawaki com boboca será. Gewoon zitten kijken met je mond dicht. Die ende comprende caba. Er zijn mensen die het al hebben begrepen. Nanda bisa Senhor, maar kom neem ik zie bij. Ze zeggen, Heer, ik heb het begrepen, ik wil doorgaan. Mi bij me mensen cos grande pabo. En breng mij om iets groots voor mij te doen. Usami para voluntade wo. Gebruik mij nu voor uw wil. Senhor te bisabu. Bobo sinta quieto rato será boboca kabiwake ambo. De Heer zegt, kan je je mond dicht doen en kijk het af? Paso bo não compreende ainda. Want je hebt het nog steeds niet begrepen. Pero a mim quer que de rondo. Maar ik wil rond blijven. Ik quero um pida barrica. Ik wil met een beetje buikje Met erbij. carga mais água. Dan draag ik meer water. Senhor te bisa, mas bisabu será boboca tá met bezig kubo. De Heer zegt, ik zeg, hou je mond dicht, ik ben met jou bezig. Kabiwak. Kijk het af. Mi não acaba kubo ainda. Ik ben nog niet klaar met jou. A mim tá bezig kubo, um processo. Ik ben bezig met jou, het is een proces. Um processo largo, romana. Het is een lange proces. Nós precisamos aqui inteira video. We kunnen de hele video En kijken. me seguro que depois o pariente começa a lançar bij mij persoon na kansi wak. En ik weet sommige mensen die gaan weg, want ze zijn moe om te kijken. Pero de Bijbel diz que Deus amanda e homem bij sinta wak e cos e. Maar in de Bijbel staat het tegen die man te zeggen, ga kijken naar dit. Besinha e homem e profeta e pueblo cos. Om de man van God en het volk één ding te leren. Van in Jeremias capítulo 18. We gaan in Jeremia 18. Versículo 1 te escuches Vers 1 tot en met 11. e nós te lesa na papiamento. En we lezen het eerst in het Of papiament. lezen no holandês também tá bom. Jeremia 18 vanaf vers 1. Dit is een volgende boodschap van de Heere aan Jeremia. Ga naar de werkplaats waar aarden, potten en kruiken worden gemaakt. Daar zal ik verder met u spreken. Ik deed wat hij mij opdroeg en trof de pottenbakker aan, terwijl hij aan zijn draaischijf zat te werken. Maar de kruik die hij onder handen had, werd niet goed. Daarom kneedde hij hem weer tot een klomp klei en begon opnieuw.
Toen zei de Heere: Israël, kan ik met u niet dezelfde doen als deze pottenbakker met zijn klei? Zoals de klei in de handen van de pottenbakker, zo bent u in mijn hand. Als ik aankondig dat een land of koninkrijk moet worden vernietigd en dat volk keert terug van zijn zondige wegen, dan wil ik mijn genade tonen en zal ik het niet vernietigen zoals was aangekondigd. En als ik aankondig dat ik een land groot en machtig zal maken, maar dat land begint te zondigen en weigert mij te gehoorzamen, dan zal ik van gedachten veranderen en het land niet zegenen zoals ik had beloofd. Waarschuw daarom Juda en Jeruzalem met deze woorden. Luister naar de woorden van de Heere. Ik ben van plan een ramp over u voor te bereiden. Dus bekeer u van uw zondige praktijken en doe wat goed is. Amén. Esta vista na papiamento, a palavra do Senhor llega na Jeremia pisando. Lanta, ibabay na casa alfarero, ayanang lumi anuncia, mi palavra nang naboso. E ora minha babay na casa alfarero, net estava tahasi trabalho riba wil. Ma pote que o alfarero estava ta forma que clay a fracassar tem sumang. Assina ela tra outro pote que clay maneira estava ta parse bom dem vista de alfarero para traer. E alfarero sempre tahasi maneira ta parse bom den su vista. De pottenbakker doet altijd wat hij denkt te doen wat goed is. E aqui não ta Deus ta e alfarero. Hier is God de pottenbakker. E eta hasi kubo maneira e hanya ta bom den su vista. En hij doet met jou wat hij het goed in zijn ogen Dice is. Senhor hasi kumi maneira boa ta bom den bo vista. En zeg, Heere, doet wat jij denkt dat het goed is in uw ogen. Misa ti opinione no que bise. Ik weet dat heel veel mensen willen dat niet zeggen. Pero e mio manan kubo porta den jeta de man di Senhor. Het beste handen waar je in kan zijn, dat zijn van de Heere. Bosa kiko un privilegio pa bota den man di Senhor. Weet je wat een voorrecht is om in de handen van God te Mita zijn? bolbe bisa bota un privilegio pa bota den man di Senhor. Ik herhaal het nogmaals, het is een voorrecht om in de handen van God te zijn. Bolbe amen. Kan je zeggen amen? Ta un privilegio pa bota den man di Senhor. Het is een voorrecht om in de handen van God te zijn. Promecos que podia compreender que tem hopi klei. Het eerste wat je moet begrijpen, er zijn heel veel kleien. Pero Dios escoge abo. Maar God heeft jou gekozen. Dios escoge abo. God heeft jou gekozen. Pa formabo maneira e hanya ta bom. Om jou te vormen hoe hij het goed wil. Den Salmo capítulo 100 versículo 4 of 3. In Psalm 100. Vamos buscar Salmo capítulo 100. Dios escoge abo. God heeft jou gekozen. Vicente Banibo, Dios escoge abo. Zegt degene naast je, God heeft jou gekozen. Pero a promecos que etahasi ora escoge bo, mi no quero bisa kage no bisa toch. Ik wil het eigenlijk niet zeggen, maar de eerste wat hij deed, Ora kunan sinta ribe wile, ora nan ku eklei wanneer ze die klei pakken en ze zitten op de wiel. Promeco nan das nan da dalya bo. De eerste wat ze doen is gewoon op de grond slaan. Shake bo. Om jou te schudden. Anto después eta kumisa moldia. En daarna begint hij jou te kneden. Tem piedra dentro coi, eta saque piedra nan. Er zijn ook stenen, dan haalt hij die stenen eruit. Anto ecosa eta un processo doloroso. En dat is een pijnlijke proces. Si boak kuta abo te supposed te klei. En als je kijkt dat jij bent zogenaamd die klei. Que mentin cos como te passa ding pa sobra Dios escorrebo. Er zijn dingen die je meemaakt omdat God heeft jou gekozen. Outro ainda não te passa ding. De anderen die maken dat niet mee. Met de bol baby sabon biamas. Ik zeg het nogmaals. Pa sobra obi biamas visi di contami. Want vaak zeggen we waarom ik? Pa kiko ami so. Waarom ik alleen? Tende tin cos ku abo te passa ding pa sobra Dios escorre abo. Luister, er zijn dingen die jij meemaakt omdat God heeft jou gekozen. Tin cos nan duro ku bota passa ding pa sobra Dios escorre abo. Er zijn harde momenten dat je meemaakt omdat God heeft jou gekozen. Tin dolor nan ku boso te passa ding pa so Dios escorre abo. Er zijn pijnen die jij doormaakt omdat God heeft jou gekozen. Ik zeg het nogmaals. Tin cos ta doloroso. Er zijn dingen die pijnlijk Pero zijn. es un proceso.
Maar het is een En proces. todo processo tem começamento Elk proces heeft een begin e tem acabamento. en heeft een eind. Bono to bekend in termo vida ribe wil te draai. Je blijft niet de hele leven op de draaischijf. Dado momento boto bir vas bonita. Op een gegeven moment word je een mooie vaas. Anto vas culo sirvi pa trese gloria na Dios. Het is een vaas die dient om God glorie te Pero geven. tambe oro otro en de mira. Maar ook als anderen zien, Nanta bisa wow, que bonita. dan zeggen ze, wauw, hoe mooi. Nanta bisa esta neti. Dan zeggen kijk hoe mooi. Pero tapte ora kubo acaba di passa tour e processo di formação. Maar het is totdat je gaat door die hele proces van vorming. Tiende que sigue ordo forma? Zijn mensen die willen blijven geformeerd worden. Tiende que sigue de processo? Sommige mensen die willen blijven in het proces. Que men wak, bota bij começar cambia bo oração, ora bo compreender e pottenbakker su historia. Je gaat je bidden ga je veranderen als je begrijpt de pottenbakker. Want nu bid je, Heere, haal me uit deze situatie. Heere, help me met deze man. Heere, help me met deze kinderen. Heere, help me met deze voorganger. Heere, help me met deze worship team. Heere, help me met mijn baas op mijn werk. Heere, help me. Want je begrijpt niet waarmee God bezig is. Maar al wanneer je dat begrijpt, verandert je gebed van Heere, help mij naar Heere, doe wat u wil in mijn leven. Bo oração ta cambia di wak e situação kubo ta ding. Anto bota kumisa mira kiko Dios que vai assim kubo mayang. Je gebed zal veranderen in de situatie waar je in zit en wat God met jou wil doen morgen. Eita ting coisas sina difícil ku ame mak me de mi vida. Er zijn moeilijke dingen die ik heb meegemaakt in mijn leven. Anto sino taba passou mi taba ta mira Dios. En het is dat ik niet opkijk naar de E lo Heer. qual Dios que assim mayang. En wat God morgen wil doen, Lo ma entregar. had ik Lo ma opgegeven. lego mai iglesia com cristianismo, com pantomina, lo ma lego mai tu ko bebe de monde miso. Had ik de kerk en de christendom alles achtergelaten en gewoon in de bos gaan wonen alleen. Pero Maria Lisa, Maar ik realiseerde hasta ora cristiana si fastioso kubo. dat ook al de christenen doen een beetje lastig met jou. Hasta kuna trabalho na si fastioso kubo. Ook al op je werk doen ze lastig met Si jou. gomes pastora si fastioso kubo. Als je eigen voorganger doen lastig met jou. Turta den e coi formação e. Het allemaal is een moment van vorming. Babobira e cosco te kubira. Dat je wordt wat je moet worden. Está iresa boboca sa cambia. Stop te bidden of dat je man moet veranderen. Pedi Deus do nome compreendimento pe Vraag- situação pe momento comida denki. Vraag God voor begrip te tonen voor de situatie waar ik in zit. Abre mi wo pa me po mira. Open mijn ogen zodat ik kan kijken. Kuta blokje klein met ta kuta wona dal me bau. Dat ik een klomp klei ben en ze hebben mij op de grond geslagen. Of ta sacando pieda fe mi. Of dat zijn de stenen aan het weghalen. Of ta drai mi ta drai. Of ben ik aan het draaien op de draaischijf. Pero unda kuseya kubota. Waar je ook bent, No perde esperança. verlies je hoop niet. Paso ting algo bom kuta baita na final. Want er is iets goeds aan het einde. No hansha. Maak je niet É druk. trabalho de paciência. Het werk is een werk van É geduld. trabalho de dias. Het is een werk van dagenlang. Então, segundo esta moldia, Terwijl die aan het kneden is, esta baixo de água de baje. dan gooit hij een beetje water Você que eroverheen. água está? Weet je wat dat water is? Palavra de Deus. Dat is het woord van God. Segundo está passando de um processo de moldeamento, Terwijl je gaat door de kneedproces, é água de palavra também donava força. het water, het woord van God, die geeft jou kracht. Para virar flexível. Zodat je flexibel So, wordt. se você não tem a palavra, se você não tem espírito de Deus, Als je het woord niet hebt en de geest van God, você vira stijf. dan wordt je hart Então, stijf. tu cosco bem, En tá alles, quebrado. alles wat komt, dat breekt jou. Pero você queda flexível em mão de Deus. Maar je moet flexibel blijven in de handen van Door God. die taad em a palavra de Deus. Door te zijn in het woord van Door die God. taal de unção de Om espírito de Deus. of te zijn door onder de zalving van de geest van De God. horizonte porque da flexível pe cabe direita moldia, assim maneira é que Alleen zo kan hij Pabotar. jou kneden en doen wat hij wil om jou te zo te zijn. Você compreender? Begrijp jij het? Você compreender? Vicente Banibo não entregar. Zegt degene naast jou, geef niet Não op. entregar. Vicente por trás não entregar. Zegt degene achter jou, geef niet op. Não entregar. Geef niet op. Não entregar.
Ese. Dat. Tempo presencia no está perdernos mes. Y abo forma-nos maneira boque. Tempo presencia no está. Stop. Pahigan de kogi. Heb je dit ooit gezongen? Awo ko man equipo ta cantando. Nu begrijp je wat je aan het zingen bent. Ting momento que ta dalba bau. Zijn momenten die je op de grond slaat. Bota sinti maneta dalba dalabau. En je voelt alsof je echt op de grond bent Bota sinti geslagen. manet tukos acaba. Je voelt dat alles is op. Pero tawo esta vai começar. Maar het gaat nu beginnen. Ti ora bota een noticia. Soms krijg je berichten, nieuws. Mal noticia. Een slecht nieuws. Bota een noticia de uma lesa. Je krijgt slecht nieuws over een ziekte. Ende fallecer. Iemand is overleden. Algo que assim quiebro dentro coração. Iets dat breekt helemaal jouw hart. Anto bota querer que ik kogi de final. En je denkt, dit is de finale. Pero tawo Dios tabai. Moldia. En nu gaat God jou kneden. Tempo presencia no está. E abo forma-nos. Tempo presencia no está. E abo forma-nos. Salmo 100, versículo 4. Of 3. Quer da bisa? Bevestig dat u weet dat de Heer de enige God is. Hij heeft alles gemaakt, ook ons, en wij zijn van Hem. Hij heeft alles gemaakt en ook ons en wij zijn van Hem. Hey, wat is het nou man boka sa? Obo pai, obo mai, obo vrij, bise, minuto dibo batende. Zet je het dicht bij je echtgenoot en zeg, je bent niet van mij, hè? Dat die Dios. Ik ben van God. Maar bise ka romantito? Obo bise otro cos. Amen, so babisa? Que men die ende bot you like comprende ko imita di Dios. Je moet diegene laten weten, ik ben van God. Anto simita di Dios. En als ik van God ben, E maneira ko botiku bay omkumita, e maneira ko Dios ta bay omkumi. de manier waarop jij omgaat met mij, is de manier hoe God met mij omgaat. Si antes nos ta bisa, orbo casa, bo salificas, Wanneer we vroeger uit huis gaan, orbo casa, wanneer je trouwt en je gaat uit huis, bisa ende ko bay sige. degene waar je naartoe gaat, Bisa tratabo minyo ko bo mama na tratabo. moet je beter Of no? behandelen dan je ouders. Of no hende moenang. Of niet vrouwen. Of no hende moenang. Of niet vrouwen. Abuelos te cambiar. We gaan het veranderen. E hombre ko bay sige. De man waar je naartoe gaat, Bisa tratabo minho e mesco of mescos ko Dios ta tratabo. moet jou behandelen net als hoe God jou So behandelt. tini nos mama nan tambe. Ja. Sommige van onze ouders, je weet toch? Tini nos tata nan tambe. Pero Dios nunca nota falla. Maar God faalt nooit. Que men die ene me se tratabo e valorabo maneira Dios ta valorabo. Degene moet jou waarde geven zoals God jou waarde geeft. E ascorrebo. Hij heeft jou E gekozen. nota abo ascorrebo mes. Je hebt jezelf niet gekozen. Nota abo bise Senhor. Atame que usami. Je hebt niet gezegd, God, hier ben ik, gebruik Di mij. abai caminda botabata. Hij is gegaan waar jij was. Den el lodo ela saque bloque clay. In die modder heeft hij die klomp klei eruit Ela gehaald. formé. Hij heeft het gevormd Maneira eke. zoals hij wil. Ante seita gloria na Dios nos pobisa. En dat kunnen we alleen maar zeggen, glorie aan de Heer. Gloria na rei di reina. Glorie aan de koning der koningen. Gloria na Senhor di Senhor. Glorie aan de Heer des Heren. Waar recebi a mensagem? Heb je die boodschap ontvangen? A mensagem é simples. De boodschap is simpel. Deus quer papi conosco para nos compreender sua vontade. God wil tot ons spreken om zijn wil te begrijpen. E que para nos compreender que tá tendo momento que nós essa aqui é por usa nós. Hij wil dat we begrijpen dat totdat wij het echt begrijpen, kan hij ons gebruiken. Pastor, nós pedir Deus usa nós, pero Deus, we kunnen God vragen om ons te gebruiken, maar God zal ons nooit gebruiken als we niet klaar zijn, als we niet gevormd zijn. Daarom hebben we in de kerk heel veel mensen die dingen doen
Ze menen gebruikt te worden door de Heer, maar ze pijnigen mensen. Nanta pisa, nos servidor de Dios, nos tapapia namens Dios, pero palabra nan kunanta papia, kosten kunanta asita siende dolor. Ze zeggen ze zijn dienaren van God, maar de woorden die ze spreken breken anderen. Paso nang mes ta potje kibrananda. Want ze zijn zelf een kapotte klei. Anton potje kibra robo basha awa den jeta basha ta basha vo. En een kapotte kruik, wanneer het breekt, dan komt alleen maar water uit. En op een wanta ekos kuti kiesi pero por. Hij kan het niet dragen, hij wil het wel, maar hij kan het niet. Pesi botiku passe processo. Daarom moet je door het proces gaan. Mature por yo nan dingen vast worden será. Dat alle gaten die zijn in die kruik kunnen dicht gemaakt worden. Paso uno, Dios que formabo, pero dos, Dios que usabo. Want 1, God wil jou vormen, maar 2, God wil jou gebruiken. Oro Dios forma Adam feitera. Wanneer hij Adam heeft gevormd vanuit de aarde, Después que la cabi formé kikelasi. daarna dat hij heeft hem gevormd, wat heeft hij gedaan? Ela llena. Heeft hij gevuld. Oro la trae tempel. Ela bisanan compa trae tempel. Hij heeft gezegd hoe hij de tempel moet maken. Oro la cabi trae tempel kelasi. Nadat hij de tempel heeft gemaakt, wat heeft hij gedaan? Ela llena con su gloria. Heeft hij vervuld met zijn Que glorie. men turcos que Dios crea. Dus alle wat de Heer heeft geschapen, Dios que llena. God wil vullen. Turcos que Dios forma. Alles wat God vormt, Dios que llena. God wil het vullen. Pa ore llena. Wanneer hij vult, E por usa. kan hij gebruiken. Que meta forma. Dus hij vormt, Pe llena. zodat hij kan vullen, Pe usa. zodat hij kan gebruiken. Meta forma. Hij vormt Pe llena. om te vullen, Pe usa. zodat hij kan gebruiken. Eta Hij forma. Form. Pa e. om te Pa vullen e. en ook te Eta gebruiken. forma. Pa Vormt e. jou om Pa te vullen, om Umbia te mas. gebruiken. Na school no sta. We zijn op Eta school. Hij Pa vormt e. jou om te Pa e. vullen, om te gebruiken. Que men si bota sinta e bo nota worden usa. Dus als je zit en je wordt niet Door gebruikt de Dios. door God, Ta quizás pasó no cabi formado. is omdat hij niet klaar met jou om te vormen. Si bo nota llena. Als je niet gevuld bent, Ta pasó bo no worden formado. is omdat je nog niet Que gevormd men mi bent. consejo ta. Dus mijn advies is, Maneno se comece mensaje. zoals wij begonnen bij de boodschap, Queda quieto. blijf stil. Laga e formado. Laat hij jou vormen. Laga e llenabo. Laat hij jou vullen. Stop die murmurar. Stoppen met murmeren. Stop die reclamar. Stoppen met klagen. Stop die questionar. Stoppen met Stop die afvragen. papia malu. Stop om slecht te Dice praten. Señor, Zeg, Heere, atameki, hier ben ik. formami. Vormt mij. Romanos 2, Romeinen 12. versículo 2, tabisa. Romeinen 12, 2. Que tabisa? E não seja conforme o mundo aqui, mas seja transforma. No transgender. Não te coi Deus que men. Deus que men para boar transformar, bira mane e que para botar. Hij heeft het over veranderen, niet transgender, maar veranderen zoals hij wil dat je wordt. Bota compreender que men? Begrijp je wat ik bedoel? Transformar que men, formar de novo. Transformeren betekent opnieuw gevormd worden. Então esse nós temos que pedir Deus todo dia para transformar-nos. Dat moeten we elke dag vragen om hij ons kan transformeren. Passina-nos por compreender, sepame. Romeinen 12 vers 2. U moet niet worden als de mensen die zich niets van God aantrekken. No bira maneira e hende nan kuno tin kunesco Dios. Word niet zoals de mensen die God van niks van God aantrekken. Pero U moet anders worden door een nieuwe manier van denken. Wat moet je worden? Anders. Vicente Manibo, we moeten anders worden. Zegt degene naast jou, we moeten anders worden. Tempo presencia nos está perdendo mes. E abo forma-nos. Nos tincupira outro. Wij moeten anders worden. Nos no poqueda assim aqui. We kunnen niet hetzelfde blijven. Shonang aya tá acabando. Mensen, we komen eind van het jaar komt No eraan. guarda dia 31 para bolo dizer, ai que sim,
met de lezen Bijbel. Wacht niet tot 31 zodat je zegt, dit jaar ga ik wel de Bijbel Ayang lezen. isi met de batisa. Dit jaar ga ik wel dopen. Ayang isi met de servir Dios serio. Dit jaar ga ik wel serieus God dienen. 2025 tami ay, ami tabay casa. 2025 is mijn jaar, ik ga trouwen. Basta kupantomina, porque casa awo. Stop met Porque belachelijkheid. batisa Wil je awe. trouwen, Porque trouw servir nu. Dios Wil je God awe. dienen, Porque dien God nu. stop comida sushi, stop met comida vieze sushi, leven. Stop awe. met deze leven. Vandaag. Awe. Vandaag. Paso mayang, Want morgen no word primintinabo. is niet beloofd aan jou. Kaya bisabo po tayo mayang. Wie zegt dat je er morgen bent? Ontende ko afyon ang kaya diyan na gitayar na pula de lare. Basta na noticia. Hoor je niet dat de banden die ontploffen in de lucht, Motor tas toy tra. de motoren die stoppen met Basta werken? ta vu, bay bing vu. Maar jullie gaan op en neer, op en neer. Wak, bay bing kusmak. Ga wel terug, kom terug met smaak. Pero wak undabo alma tabay siya afyon dalabaw. Maar kijk wel wat je ziel naartoe gaat. Tumon desisyon sirbi Dios awe. Neem de beslissing om God te dienen vandaag. Si boke batisa awe, Als je vandaag wil awe dopen, no si servicio bautismo. vandaag hebben we dienst van Den awa dopen. frio. In koud water. Ki boke awa kay gente. Wat wil je? Warm water? Kita awa frio ting. Er is hier alleen maar koud water. Si boke dun na bobida na Dios no. Als je je leven wil geven aan God, Un importa que awa da low, maakt het uit of hij lauw is, que ta di mas. dat hij is van de maas, Tu na lodo. helemaal in de modder. No te importa. Maakt niet uit. Bota dera bobida bieu. Je verlaat je oude Pa sobra leven, awe. want vandaag, Si vos escuche voz de Dios. als je luistert naar de stem van God, No hasi bo coração duro. maak je hart niet hard. Awe de dia de salvação. Vandaag is de dag van Awe de redding. dia de libertad. Vandaag is de dag van Awe de redding. dia para um comienzo novo. Vandaag is een nieuw Awe begin. de um turnaround. Vandaag is een omkeer. Awe te cobiça, Senhor. Maar jij moet tegen de Heer zeggen, Ei, tempo presencia me dá perder. E a forma nos. Tempo presencia. Perder-nos. E a forma nos. E a forma nos. Maneira porque nos está alzado, adoramos, nos que viva de boca, Senhor, assim soni de júbilo, llena o trono, nos adoración, nos da y adoramos, Senhor, delante do altar, nos da canta, aleluia. Pamisera, om te sluiten, Dios que formabo, God wil jou vormen, Dios que llenabo, God wil jou vullen, pasina é por usabo. zodat hij jou kan gebruiken. Corda ku, me ta repetir. Ik herhaal, Formamento ta dura largo e timbia ta doloroso. om te vormen kan het langer duren en pijnlijk doen. Formamento no por toma lugar na mandi diferente gente. Vorming kan niet plaatsvinden door verschillende mensen. Ta sopo formabo. Alleen één iemand kan jou vormen. Dios God. é que formabo. Hij wil jou vormen. Percebo te sinta na supiana. Daarom moet je zitten aan zijn voeten. Eta escorre é sunkuk é que. Hij kiest degene die hij wil. Anto considerabo mes bendicionar que las escorre abo. En beschouw jezelf als gezegend dat hij jou heeft gekozen. Quizás pa corre 20 anos, pero bota saco e las escorre abo. Je hebt gevlucht voor 20 jaar. Je zal weten dat hij jou heeft gekozen. Quizás pa sirvi Dios, bacai balanta, pero bosa que las escorre
abo. Je hebt God gediend, vallen en opstaan, maar jij weet, hij heeft jou Quizás gekozen. gente paperipo bosaca, bo hasta fe iglesia, pero bosaco Dios escoge, abo. Mensen hebben over jou geroddeld, maar je ging vanaf ver van de gemeente, maar God heeft jou Quizás gekozen. te ainda en de paperipo bo. Misschien mensen roddelen nog steeds over Quizás jou. gente no gustavo, En mensen houden niet van jou, pero bo me se saco Dios escoge, abo. maar je moet weten, God heeft jou gekozen. Anto sikung eta forma. Terwijl die aan het vormen is. Tu eres na rondo dibo. Iedereen om je heen, Kwa papia contra dibo. die hebben tegen jou Kwa gesproken. brigabo. Die heeft jou Kwa gevochten. butapia pabo. Die heeft de voeten gezet Nang voor je. lumira. Zullen ze zien. Dios wordt glorificado. God wordt verheerlijkt in jouw leven. Doe naar Dios gloria Geef per God se. de glorie daarvoor. Dios, laatste punto, Dios no te trae nada para pronk. En laatste punt, God maakt niet dingen om te pronken. Dios no me esté de pronkstuk. Hij heeft geen pronkstuk nodig. Dios me esté en para worden usa. Hij heeft mensen nodig die gebruikt willen worden. Jeremías 29 Jesus. Jeremia 29. Tami so conoce e planan kumiting paboso. Mita segura boso. Kumi que boso felicidad. No boso desgracia. Mita priminti boso un futuro lleno de esperanza. Anto llamami loco, llamami kens. En noem mij stom en gek. Pero te saki so meeting. Maar alleen dit heb ik. Seng na banco no payudami. De geld op de bank die helpt mij niet. Amigo nang te po momento, pero nano por te tur momento. Vrienden zijn er voor een moment, maar die zijn er niet alle momenten. Cielo y tierra lo pasa by. De hemel en de aarde zal vergaan. Ma mi palabra ta permanece pa siempre. Maar Gods woord die blijft voor altijd. Dios su palabra bisa, Gods woord zegt, le sé. want ik weet welke plannen ik voor u heb, zegt de Heer. Met deze plannen heb ik uw geluk voor ogen, niet uw ongeluk. Ik wil u weer een toekomst en nieuwe hoop geven. Láganos landa para. Laten we opstaan. Halleluja. Halleluja. Quinta, tu best een paar preguntas, no? Ik ga een paar vragen stellen. Quinta sinti met een blokje klein anda. Wie vroeg alsof ze een klomp klei zijn? Dat is met een blokje wat dat boom, na ben tabe na. Je vroeg als een klomp klei zijn, hebben ze jou daar Coita se neergezet. hopi dolo. Dat doet heel veel pijn. Quinta sinti met nanta de processo di Wie voelt ze zijn in het moldia, proces van saca kneden? sushi, saca impureza. Van onrein eruit halen. Que ben, wak, si bono isa bomang de dos koning. Dus als je je handen niet hebt opgestoken Ise voor que die men twee bota dingen, kla kla. dit betekent je bent klaar. Ando si bota kla, met die mirabo worden usa. En als je klaar bent, moet ik je zien dat je gebruikt Not wordt. in problema ko bota pretende ko bota kla. Ik heb geen probleem dat je denkt dat je klaar Pero bent. ora awa bing, e se wanta si, e Maar- bokore bay. Wanneer water komt, moet hij wel dragen. Kan hij niet wegvallen. Ando si bota kla, isa bomang si bota si hey, ami to. Awo ba santur di mia di sa mga o misa. En als je voelt, je bent klaar en nu wil je je handen niet opsteken. Pero en todo caso, Maar in elk geval, si bota sinti ko Dios a formado durante tempo. als je voelt dat God vormt jou in de tijd, Ta ora pa bowardo usa. het is tijd om gebruikt te No worden. esconde mas. Schuil niet No meer. hala tras mas. Ga niet achteruit. Pero bisa Señor, Zeg, Heere, eta bisa atame ki Señor. en zeg, hier ben ik, Kita Heere. in Jeremia 6 of Isaías 6. Eta bisa Señor, atame ki usami. Dan zegt hij, hier Kamerad? ben ik, gebruik mij. Quem lo me manda? Wie zal ik Isaías, sturen? Isaïe. Isaías 6. Quem lo me manda? Wie zal ik sturen? Atame ki manda ami. Hier ben ik, stuur mij. Pero hasta ora po bisa atame ki manda ami. Ook al zegt ik, hier ben ik, stuur mij. E profeta bisa pero met un hombre di lip impuro. Que me eigenlijk die landi di Dios nos nieuw no tak perfecto, está klaar. Voor God zijn we niet perfect, we zijn nog niet klaar. Anteori na kima sulep e angel na kima sulep ko carbon senti anto purificele. E nós está em processo e hasta ora bota klaar. Bota em processo para bo orto purificar
para guarda usar, Senhor. In dat proces word je gereinigd en gebruikt door de Heer. Ik doe na 1 of 2 minuten. Ik geef jou 1 of 2 Abosa minuten. unda botar dembo vida, Jij weet waar jij staat in je dembo leven. processo. In jouw proces. Diz dembo mês. Bisa Senhor, In jezelf zeg, Heer, me que. ik wil. O nome está 10 minutos para bisa Senhor, porque. Je hebt geen 10 minuten nodig om God te zeggen, ik wil. Bisa Senhor, me que. Zeg, Heer, ik wil. Me que para você de minha vida. Senhor, me tenha amado danke. Heer, ik wil u bedanken O abo de sunco está se trabalho de nos vida. dat u bent degene die het werk doet in ons leven. Wij zijn van u. Wij zijn in uw handen. Here, hier zijn wij. Verschillende momenten, verschillende processen, verschillende situaties. Maar één ding hebben we allemaal gelijk. We zijn allemaal in uw handen, Heer. Dus doe wat u wilt in ons leven. Verander ons. Vorm ons. Breek ons. Net zoals het staat in hoofdstuk 18 vers 4. En toen de pottenbakker zag dat het niet de vorm wat hij wou kreeg, brak hij dat stukje klei en hij begon opnieuw. Heer, begin opnieuw in ons leven. Begin overnieuw, Heer. Hier zijn we, Heer. We willen niet tegenstribbelen, we willen niet tegenvechten, we willen niet in opstand komen. We willen gewoon meegaan met uw geest. Heer, laat uw water over ons stromen. Heer, dat we in uw woord mogen blijven. En dat we zo flexibel zijn om door u gevormd te worden. Ik dank u, Heer, voor wat u nu het doen bent in ons leven. Ik dank u, Heer, voor het vooruitzicht die we hebben. We zien niet op onze situatie waarin we nu verkeren, maar we kijken in de toekomst, Heer. Want we weten de plannen die u voor ons heeft, zijn plannen om ons te voorspoeden. En we danken u hiervoor, Vader. Ik dank u hiervoor, Heer Jezus. Dank u, Heer, voor de kracht om door te gaan. Dank u, Heer, voor geduld om te blijven wachten. Dank u, Heer, dat we onze ogen open zullen zijn om te zien, Heer, waarmee u bezig bent. Zodat we kunnen volharden tot aan het eind. Om zo gered te worden door u. Ik bid voor de broeders, de zusters in deze kerk, Heer. Voor de jongeren, voor de kinderen. Dat we het niet zullen opgeven. Dat we niet moe zullen raken, Heer. Dat we niet ontmoedigd zullen raken, Heer. Maar dat onze ogen de hele tijd op u gericht zullen blijven. In Jezus' naam bid ik. In Jezus' naam bidden wij. Amen en amen. Prijs de Heer. Halleluja. Gloria aan Señor. Glorie aan de Heer. Gloria aan Jesús. Glorie aan Jezus. Dank u, Vader. Dank u, Vader. Alsa bemanen. Hef je handen op. Alsa bemanen. Hef je handen op. The Lord bless you and keep you. Make his face shine upon you and be gracious to you. The Lord turn his face toward you and give you peace. En we zeggen allemaal samen amen. Amen.
Isa amen. Amen. O Senhor bendicionamo. Bisa amen, bisa amen. Que o Senhor guardamo. Que o Senhor halsa su carne babo. Tenha misericórdia de bidunabo su paz. Que o Senhor su favor e su gracia colmamo. Bisa amen um dia mais. Amen. Recebi a bendição de Deus. Ontvang de zegen van God boven jouw familie, boven jouw leven. Recebi. Ontvang het. Is het laatste weer amen. Zeg het laatste keer amen. Amém. Amém. Amen. Seja bendicionado. Por sinto minuto de presença de Deus. Neem maar 1 minuut plaats. E nós está bij casa. En dan gaan we naar huis. Pero me quero fazer algum anúncio. Maar ik wil een aankondiging E primeiro geven. anúncio está com outra semana. De eerste aankondiging is dat volgende week Nós te celebrar 8 anos Igreja House of Worship Holanda. vieren we 8 jaar House of Worship Nederland. 8 anos da coisa celebrar, toch? 8 jaar is toch om te vieren. Você anda celebrar conosco? Vieren jullie met ons? Wel, me quepa bo. É dia 1 nós também tem dia tremendo com família. Die dag gaan we een geweldige dag hebben met gezinnen. Ik suponeer dat we doen met familie zijn tijden. Ik ga vanuit dat je zit daar met je familie, je gezin. Zie toch? Ja toch? Dat er abo met familie. Dus jij met je gezin. Daarbij 13 kon je komen. Die gaan wat te eten brengen. Pasombra pesnang konosa nos na Holanda gina nos Dutch Street sempre. Zoals degenen die dat niet weten, we doen altijd Dutch Street. Pasombra Holanda nos ta. Want we zijn hier in Nederland. Na Curaçao costa outro. Op Curaçao is het anders. Kom na Curaçao ta pio. Volgens mij op Curaçao is het nog erger, maar in ieder geval. Nos tour kuta den familie. Het zijn allemaal die van een familie, een gezin vormen. Staan de binko bestaan koi bebe, bestaan koi come. Nemen jullie eten en drinken mee. Anto amino saki kota idee Patrice. En ik heb geen idee wat we gaan Dus brengen. Mika sabe do nabong idee chiquito di kiko Patrice. Dus mevrouw kan een aantal ideeën, tips geven om te brengen. Anto si bosnanta familie chiquito dos. En als je een klein gezin bent van 2. Abo do familie boso. Of je bent single, alleen. Er wordt een join met andere familie. Dan ga je naar een andere groep. Anto bota forma familie een tikje mas grande. En dan vorm je iets grotere familie. Paso boso bingo bopanco bokeshi, not a family day. Dus als je alleen maar je broodje kaas meeneemt, is geen family day. De idee tá juist para formar grupo. Het idee is om een groep te vormen. Pero no forma grupo de 20 ene tampoco, parce que é muito grande. Maar ook niet van 20 mensen, want dat is te groot. Tem 2 famílias chiquitas assim. Hou het 2 kleine families. A mitabo. Als ik jou was. Waar kennen een solteiro com cozinha bom. Kijk, de single van mensen die kunnen goed koken. Anto encarar nebo grupo, maar nee, assim não macia. Ik zou het zo doen, zou ik het in mijn groep zetten. Dus Erwinella, porque join me, parce que bota boso. Erwinella, als je mij wil met mij deelnemen, want je bent alleen. Je hebt een familie grande. Dan krijgt hij een groot familie. Dus dat komt bon. En wij eten goed. Maar in todo caso, het is een dia douche. Maar in ieder geval, het zal een leuke dag zijn. Ribe die proscuneo te celebrar 8 anos. Op die dag proscuneo viert 8 jaar. Geef hen een groot applaus. Sí, então ribe dia 1 nós vai ter release de gravação de proscuneo de ture cantica nang kunang a graba durante 8 anos. En op die dag komt ook een single uit van al die tijd dat ze hebben allemaal opgenomen, alle liedjes. Então depois nós tem Family Day, maneira pastora Bisacaba. Daarna hebben we Family Day, zoals de voorganger het zei. Então ideia tá para portrese algo fácil, que não te vai quenta of guarda den frigidaire. En het idee is om iets makkelijk te brengen dat je niet hoeft op te warmen of in de koelkast te laten. Por exemplo, si bosan decidi que bosan que 13 salada kupang bosan porhasi essay. Dus als je bijvoorbeeld salade met brood wilt meenemen, dan kan je dat doen. Pero ten en cuenta que vamos a vincular de un jug, paso ba net dia weer tehin dat mostra ko eta baita bom. En neemt een koelbox mee, want op die dag ziet het er weer goed uit, zodat hij kan koel blijven. Sí. Of família por decidir eten na nossa 13 hapjes, Johnny cake, pastete,
empana ese tambe por. En die familie kan ook bedenken, we nemen hapjes mee, Johnny cake, empana, al die lekkernijen. Es nango ting eyunan ko abirun tiki mas Hollandes. Degene die hebben de kinderen die iets Nederlander zijn geworden. Er was aan de tresse pannenkoek, poffertjes. Dan nemen jullie pannenkoek en poffertjes mee. Sim, pa sobra esse emocionante come. Want dat eten ze. Bom, que me dijo gewoon palabra junto com o grupo de família que bota join. Dus bespreek met de groep familie wie je gaat deelnemen. Anto kiko bosan cada lo 13 e compartir com outro. En wat nemen jullie mee en met elkaar kan delen? No lubida cup tayo bestek esse tambe por repartir escena. En vergeet niet de bekers en de borden en het bestek allemaal mee te nemen. Anto importante, bo nosotros ting algum stoel que nosotros po usa pa fo. Er zijn een aantal stoelen die we buiten kunnen gebruiken. Pero door que een tiki picnic-achtig, que menta leuk po binko zo kleedje. Omdat het een beetje picknickachtig is, neem een kleedje mee. Biniku algo pa bo derecha netje riba bo panya. En neemt iets leuks mee dat je kan bekleden op je kleedje. Porta po de binke oplas, kussentjes, ne bo sinta comodo. Misschien neem je opblaaskussens mee, zodat je comfortabel kan zitten. Pero la ganosa ciele great. Maar laten we het geweldig maken. E colonan que nos lo vai usa e dia bota bij een kaartje. Je gaat een kaartje krijgen waar de kleuren die wij gaan gebruiken. Que bendita mas e earth tones pero sakaku verde e tabaita. Verde com geel. Oh, het is groen met geel. Ja, anto earth. Si sai, Roman sai dat klaar kaba. De zijde is er klaar voor. Si, que men earth tones nos usa com verde com geel. Bom? Anto, laganos bangasi e dia dia ameno, agradabel, com amor e com gozo. Laten we een geweldige dag van maken met blijdschap en vreugde. Om kusina ta será dia e. En die keuken is dicht op die dag. Os no poquentacos, friacos, guardacos. We kunnen niks opwarmen, bewaren in de koeling, niks. Noting ursere dia e. Er zijn ook geen ushers op die dag. Noting team die alabanza dia e. Er is ook geen team van lofprijs die dag. Nós também tá gewoon, aqui dentro, nós também junto ora. We gaan samen en dan gaan we bidden. Nós tá com em music video novo de Prosconeo. We kijken die nieuwe muziekvideo van Prosconeo. En daarna gaan we eruit. Sim, dá para fora. Gaan we buiten Se zitten. weer te mal, nós sim dá para dentro. Als het slecht weer is, blijven we binnen. Bingo bo spel na dame se for. Neem ook spelletjes mee als het kan. Bom, me dá do nabo 2 minutos. Ik geef jou 2 minuten. Papa vira wak e família com a banda de boca para formar grupo com ele. Kijk het gezin, familie met wie je Si groep bonota gaat biba vormen. na Holanda, bonota queda na Holanda. Als je niet in Nederland woont, je blijft Si niet in bonota bij Nederland. te outro simang. En je bent er volgende week niet. Geef aan que bonota bij te. Geef aan dat je er niet bent. Pero toma 2 minutos trabo grupo ali. Maar neem 2 minuten om je groep te maken. Goedemiddag allemaal, we zijn aan het einde gekomen van de dienst van deze zondag. We hadden vandaag onze voorganger, pastor Chesron, die het woord met ons deelde. En het ging over dat God met ons bezig is, hij is ons aan het vormen. En terwijl hij ons vormt, vult hij ons en wij moeten hem eigenlijk vertrouwen in het hele proces. En erin geloven dat God zijn werk zal doen. Nou, dat is echt een hele mooie boodschap om de week mee af te sluiten en ook om de nieuwe week mee te beginnen. Ik wil jullie nogmaals bedanken voor het kijken. Je kan alsnog de link met een ander delen. Volg ons op social media en blijf zo op de hoogte van alle informatie die wij delen. Opkomende evenementen, activiteiten, zodat je er ook bij kunt zijn. Wij hopen jullie volgende week hier fysiek in de kerk te zien. En uiteraard krijgen jullie ook de groeten van voorganger Chesron en pastora Juraima. En zij hopen u ook volgende week hier te mogen ontvangen en te groeten. Bedankt voor het kijken. Ik wens jullie allemaal een hele gezegende week toe. House of Worship is een toegewijd huis van aanbidding waar Jezus, onze redder en verlosser, centraal staat. Het is een plek waar wij als christenen
dagelijks de aanwezigheid en liefde van God opnieuw mogen ervaren. Jij bent van harte welkom om samen met onze broeders en zusters God te loven en te prijzen met heel ons hart. In House of Worship vormen wij een gemeenschap waarin we voor elkaar bidden, voor elkaar zorgen en waar Gods woord met liefde en waarheid wordt verkondigd. Hier zul je de vrede, vreugde en liefde van God ervaren en vinden mensen genezing en bevrijding door hun geloof. House of Worship is gevestigd op de Pretoriastraat 56, 2987 AK in Ridderkerk. Onze eredienst vindt plaats op zondagen van 2 tot 4 uur 's middags. Je kunt deze diensten ook online volgen via onze YouTube-kanaal House of Worship Hollanda. Bovendien is er iedere zondag een kinderdienst voor kinderen van 3 tot 12 jaar. Op de vrijdagen hebben we onze Bijbelstudie en een jeugddienst voor jongeren van 12 tot en met 16 jaar. Vanaf 8 uur tot en met 9:30 's avonds. Voor verdere informatie kun je contact met ons opnemen via telefoonnummer 06 13 1954 98. Wil je meer over ons weten, dan kun je ons volgen op Instagram en Facebook onder de naam House of Worship Hollanda. Je bent van harte welkom. Er staat een stoel speciaal voor jou klaar. Ik wil zingen, halleluja, voor eeuwig tot Hem. Ik wil zingen, halleluja, voor eeuwig tot Hem. Ik zal zingen, halleluja, voor eeuwig tot Hem. Ik zal zingen,